René Descartes is een van de belangrijkste filosofen uit de 17e eeuw. Hij stond aan de voet van de verlichting. Tussen 1618 en 1649 woonde en werkte Descartes in zeker 10 verschillende Nederlandse steden. In dit eerste deel van deze serie, Descartes in Nederland, belichten we zijn verblijf in de vestingstad Breda, de eerste stad in Nederland waar hij neerstreek. Hij woonde daar van de herfst van 1618 tot het voorjaar van 1619. We vonden 2 deskundigen bereid om ons mee te nemen in het leven van Descartes en de stad Breda in de tijd dat hij daar verbleef. Klaas van Berkel is emeritus hoogleraar geschiedenis na de middeleeuwen. Hij gaat in op de levensveranderende ontmoeting tussen de nog jonge Descartes en de Nederlandse natuurkundige, wiskundige en arts Isaac Beeckman. Descartes kwam vermoedelijk naar Nederland vanwege de vestingbouw en om te leren van de toegepaste wiskunde in het leger. Hoogleraar militaire geschiedenis Wim Klinkert gaat in op het Breda in de tijd dat Descartes daar verbleef en de militaire ontwikkelingen van Nederland in het begin van de 17e eeuw. Op 10 november 1618, de dag is precies bekend, ontmoette René Descartes, later bekende Franse natuurfilosoof, wiskundige, hier in Breda Isaac Beeckman. En op dat moment totaal onbekende 30-jarige natuurfilosoof, wiskundige, kaarsenmaker, theoloog die net gepromoveerd was in de medicijnen en op zoek was naar een baan. Nou, we staan hier voor het kasteel van Breda. Hier achter mij het mooie kasteel van de Nassau-familie uit Breda. Het kasteel was onderdeel van de vesting Breda. En zeker in de 80-jarige oorlog, en daar gaan we toch hier veel over hebben, was Breda een hele belangrijke grensvesting eigenlijk tussen Noord en Zuid. Tussen het protestante noorden en het katholieke zuiden. En dat gaf eigenlijk al die twee functies weer. Het kasteel werd veel minder het pronkkasteel van de Nassau. Ze kwamen hier ook veel minder. En in bepaalde periodes was het in Spaanse handen. En konden ze hier helemaal niet komen. Hier achter mij direct, dat is de woning van Willem van Oranje. Hij heeft hier gewoond voordat de opstand tegen de Spanjaarden begon. Nou ja, daarna, het verhaal kennen we natuurlijk wel een beetje, begon de opstand, hij moest vluchten. En Breda kwam eigenlijk in die woelige periode tussen de strijd tussen de Staatsen en de Spanjaarden, of de katholieken, of hoe je het wil noemen. Breda heeft daar behoorlijk onder geleden. Een aantal belegeringen, plunderingen. De stad is eigenlijk het meest van alle grote Nederlandse steden van eigenaar gewisseld in die 80-jarige oorlog. In de hele 80 jaar 5 keer. En dat is best veel. En dat wil ook zeggen dat dit eigenlijk bijna die hele 80 jaar van die strijd een frontgebied was. Om even aan te geven, als Descartes hier rondloopt in 1618, dan is het natuurlijk het 12-jarig bestand, dus dan is het wel even rustig. Maar u hoeft niet ver naar het zuiden en dan zit je aan de frontlijn richting Antwerpen. Maar ook naar het oosten toe. Omdat Den Bosch nog steeds in Spaanse handen is eigenlijk maar de helft van Brabant in handen van de Staatsen. En de andere helft is nog steeds in handen van de koning van Spanje. En dat laat zien dat die oorlog eigenlijk voortdurend heel dichtbij is. Een heel mooi voorbeeld, en ik neem aan dat Descartes dat verhaal gehoord heeft, kan niet anders, is de inname van Breda natuurlijk met het turfschip. Breda was Spaans en Maurits, het is zijn eerste grote belangrijke militaire daad, dus als opvolger van zijn vader Willem van Oranje. En hij begint zijn militaire carrière met het innemen van zijn voorouderlijk kasteel in 1590, met die list met het turfschip. Nou, omdat het gelukt is dat ook propagandistisch door de Staatsen, door de Oranjes ook enorm uitgebuit als een paard van Troje en een geweldige heroïeke daad. En dat turfschip is ook, om dat te laten zien hoe belangrijk dat was, hier op het terrein, en dat stond er nog toen Descartes hier was, onder een afdakje neergezet. En dan wordt Breda zelfs genoemd de speelbal tussen Noord en Zuid. Omdat wie Breda heeft, beheerst eigenlijk de route tussen Vlaanderen en Holland. Dat is eigenlijk het belang van de vesting zelf. Het stadje zelf is minder, maar het is die weg tussen het rijke Vlaanderen, Antwerpen natuurlijk, en het rijke Holland. En dat maakt Breda, geeft het een bijzondere positie. En als je die vestingen had, dan had je in ieder geval die regio in handen. Daar kwam het eigenlijk op neer. Volgens een verhaal dat vanaf het midden van de 17e eeuw vaak verteld is, zouden Descartes en Beeckman elkaar ontmoet hebben gewoon op straat. Het was in die tijd heel gebruikelijk dat wiskundigen die nieuwe leerlingen zochten of die zich bekend en beroemd wilden maken, op straat in plakkaten allerlei wiskundige problemen aan het publiek voorlegden. Met de vraag, los dit op. Als je het weet, kom naar me toe. Of als je het niet weet, kom ook naar me toe, want dan kan ik je uitleggen hoe je dat kan oplossen.
En een van die plakkaten trof het oog van Descartes en die dacht, wat zou daar staan? Hij zag een wiskundige figuur daarop afgebeeld, maar hij kon niet lezen. En niemand van de omstanders in de toen toch wel drukke stad Breda, die kon het voor hem vertalen. En hij riep om zich heen, kent er hier iemand Latijn toevallig? Toen stak Beekman, die daar ook aanwezig was, die stak zijn vinger op en zegt, nou, ik kan het wel voor je uitleggen. Beekman was net in Frankrijk geweest, verstond en sprak Frans. Dus die heeft het aan Descartes uitgelegd en hij heeft tegen hem gezegd, als je de oplossing weet, kom naar mij toe, dan kunnen we dat eens bespreken. Het ging over, het was eigenlijk een soort paradox, over een figuur, een hoek, die niet echt zou kunnen bestaan, omdat het snijpunt van twee lijnen wel of niet deelbaar zou zijn. Doet er even niet toe. Het was eigenlijk niet eens zo'n ingewikkeld vraagstuk, maar het was meer paradoxaal. Nou, Descartes heeft dat snel opgelost en is naar Beekman, we weten niet waar hij op dat moment verbleef, toegegaan en heeft gezegd, dit is de oplossing. Interessant, zegt Beekman, zullen we maar denken. Heb je nog meer van dat soort talenten? Want niet iedereen is dat gegeven om dat te doen. Nou ja, ik heb dit en dat gedaan. En wat doe jij? Nou, en zo kwam een gesprek op gang. En toen bleek dat Descartes en Beekman heel veel gemeenschappelijke interesses hadden. In wiskunde, in natuurfilosofie, in mechanica. En dat is een vriendschap geworden. Duurde niet zo vreselijk lang, die ontmoeting. Want 10 november ontmoetten ze elkaar en eind december is Beekman alweer uit Breda vertrokken in de richting van Utrecht. Descartes is weer een andere kant op gegaan. Maar ze hebben nog een tijdje contact gehouden en elkaar geschreven over wat ze aan het doen waren. En uit die brieven kregen we ook de indruk dat Descartes wel erg veel bewondering had voor Beekman. Omdat hij echt het idee had, jij bent mijn mentor, jij hebt me op het juiste spoor gezet. En Beekman laat zich dat een beetje aanleunen, vindt het ook wel leuk dat er zo iemand, zo'n Fransoos is die opeens idolaat van hem is. Ja, Descartes zit net in de tijd dat de Nederlanden zelf de vestingen eigen ontwerpen gaan maken. En Simon Stevin is daarvan eigenlijk de allerbelangrijkste. Vestingen maken is bouwkundig lastig. Heb je veel wiskunde voor nodig, land meten en dat soort zaken. En je ziet dan ook dat dat in Nederland zelfs een universitaire studie wordt, in Leiden. En Maurits zelf, de grote Maurits hier van het Turfschip, is ook student in Leiden geweest. Hij was student in Leiden toen zijn vader werd vermoord. Hij kende ook die wereld van die militaire vernieuwingen heel erg goed. En heeft daar vooral praktische invulling aan gegeven. Zowel in de manier waarop gevochten wordt, maar ook in de manier waarop vestingen werden gebouwd. We moeten niet vergeten dat de 80-jarige oorlog is een vestingoorlog. De Nederlanden is een gebied met heel veel steden. Maar heel weinig goede terreinen om lekkere veldslagen te voeren. In die 80 jaar zijn maar 2 veldslagen gevoerd en echt vele tientallen belegeringen. Dus het is een strijd van belegeringen. Wie de stad heeft, beheerst een hele regio eigenlijk. Daar komt het op neer. En dat maakt het dus ook zo belangrijk. De werving van soldaten geschiedde in heel West-Europa. Dus dat Descartes in Frankrijk in aanraking kwam met werving voor het Staatse leger, voor het leger van de Republiek, dat kan heel goed. Het is wat anders of hij gelijk soldaat werd daarbij of dat hij meeging met die soldaten. Want je kunt niet zomaar bijvoorbeeld officier worden. Dat waren echt formele benoemingen en die kennen we van niet dat hij dat heeft gehad. En als soldaat, het lijkt mij niet zo waarschijnlijk dat hij gewoon soldaat werd en in het soldatenleven zat. Daar was hij toch denk ik te veel uit een gegoede achtergrond voor. Breda heeft hij misschien gekend, want het was een belangrijke vestingstad. Dat zal ook in Frankrijk wel bekend zijn geweest. Maar of hij daadwerkelijk actief in dat leger, geuniformeerd en oefenen met geweer en zo gedaan heeft, dat lijkt mij persoonlijk wat minder waarschijnlijk. Het Staatse leger wisselde in de loop van de periode van de 80-jarige oorlog enorm in omvang. En dat had te maken met de dreigingen, hoeveel er nodig was. Om even een voorbeeldje te geven, voor de 12-jarige bestand was het Staatse leger ongeveer 50.000 man. Dat werd behoorlijk gereduceerd, want men wist er ging een vredesperiode komen. Werd gereduceerd tot ongeveer 20.000. Er ging dus heel wat weg. Maar kort daarna braken echt op verschillende punten, ook hier in Brabant, weer grote gevechten en belegeringen, vooral belegeringen uit. En dan zie je dat in hele korte tijd dat Staatse leger tot bijna 100.000 man waarschijnlijk aangroeit, zo rond 1629. Dat is de top. Dus groter dan dat is het nooit geweest. Maar die verschillen zijn dus heel groot. Maar wat je wel steeds houdt is een soort kern
van soldaten die de kwaliteit van de training bewaken, die ervoor zorgen dat het niet steeds allemaal helemaal opnieuw moet worden uitgevonden en dat de kwaliteit behouden blijft, de discipline behouden blijft. En dat zit een van de geheimen, zou je haast kunnen zeggen, van het Staatse leger, omdat ze daar heel erg goed in waren en ook in heel Europa bewonderd werden daarvoor. Het gold als kwalitatief een van de beste legers van Europa. Eigenlijk waren alle steden ook garnizoensteden, want alle steden die vestingsteden waren, hadden een garnizoen. En dat garnizoen dat was heel zichtbaar in de stad, want zo groot waren die steden niet. Breda had in vredestijd waarschijnlijk zo'n 1500 militairen die ingekwartierd zaten bij de mensen thuis. Dus die waren heel zichtbaar. Niet zozeer altijd allemaal in uniform liepen de hele tijd, waarschijnlijk niet. Maar het was, je kon op die manier door hen huisvesting te geven, kon je wat bijverdienen. Zij konden wat bijverdienen door allerlei ambachten uit te voeren, zover dat mogelijk was. Geen kazernes nog. Alleen als er bijvoorbeeld een beleg dreigde en er plotseling veel meer militairen de stad in kwamen, dan werden er tentenkampen opgericht, dan werden er hutjes gebouwd, dan werden grote gebouwen, daar werden slaapzalen gemaakt in kerken en wat soort dingen. Dan werd dat soort zaken allemaal gedaan. Echt dat je kazernes gaat bouwen, permanente kazernes voor militairen, dat is pas in de 18e eeuw. In de tijd dat Descartes hier rondloopt, is de gouverneur van Breda, niet zomaar iemand, is Justinus van Nassau. Een onecht kind van Willem van Oranje. Maar hoog in aanzien en eigenlijk van wereldfaam, dat beseffen we misschien niet zo erg, omdat hij op het schilderij van Velasquez staat afgebeeld dat hij de sleutel van Breda geeft aan Spinola na het beleg van 1625. Dat is een van de belangrijkste, mooiste schilderijen. En dat is de Justinus van Nassau die hier gouverneur was van Breda toen Descartes hier was. Eén onderwerp waar ze dus heel veel over gesproken hebben, dat is de zogenaamde valwet. Wat gebeurt er met een voorwerp dat je zo uit je hand laat vallen? Dat gaat naar beneden. En hoe verloopt die beweging precies? Dat was op zichzelf niet het onderwerp dat Beekman en Descartes interesseerden. Het was meer zo, wat gebeurt er bijvoorbeeld met een kogel? Je zit in een militaire context. En hoe moet je een kanon richten om te zorgen dat die bom op de goede plek neerkomt? Daarvoor heb je een ingewikkelde beweging, een aanvankelijk wat horizontale beweging en op een gegeven moment zie je dat die kogel naar beneden gaat. Daar waren heel veel verschillende theorieën over hoe dat precies ging. Sommigen dachten op een gegeven moment eerst horizontaal en dan pats naar beneden. Dat was niet echt waarschijnlijk, maar hoe ging die curve dan wel? Daarvoor moet je die beweging ontleden in twee componenten, de horizontale beweging en de verticale beweging. En die verticale beweging is gelijk aan wat er gebeurt als je een steen naar beneden laat vallen. En dat hebben ze wiskundig uitgerekend hoe dat zou moeten gaan met behulp van wat Descartes wist van de wiskunde. Dus het is een perfecte combinatie geweest van de fysische intuïtie van Beekman en de mathematische kennis van Descartes. Dit was echt iets nieuws. Dit deed eigenlijk nog niemand, zeker niet in deze streken. De enige met wie je het kan vergelijken, dat Galilei bijvoorbeeld in Italië. Die deed zulke dingen ook, maar op een andere basis. Die valwet is het meest bekend geworden uit hun samenwerking. Maar er zijn veel andere onderwerpen. Eén onderwerp springt er ook uit en dat is de muziek. Toen Beekman in eind december, 29 of 30 december, vertrok uit Breda, toen heeft Descartes in een vloekende zucht eigenlijk, heeft hij een soort modern handboekje voor de muziekleer, de mathematische muziekleer geschreven. Dat was in die tijd een hot topic, hoe je op mathematische wijze intervallen en consonanten kon duiden. En daar had hij een bepaalde theorie over, die had hij besproken met Beekman. Beekman had er wat aanvullingen op gegeven en dat was nou een product dat voortkwam uit die gemeenschappelijke interesse in muziek. Dat Compendium Musicae, een soort compendium betekent een soort kort handboek, een samenvatting van de muziekleer. Dat heeft Descartes toen nagezonden op het moment dat Beekman al in Geertruidenberg was, kreeg hij dat mee van een postbode met een brief waarin Descartes uitlegt hoe belangrijk het voor hem is geweest, die ontmoeting in Breda. Met wel de vraag, hou het onder je. Ga het niet publiceren, ga er niet over praten met andere mensen, want het is maar een beginnerswerkje. Maar het is wel het eerste afgeronde werk van Descartes. En daarin zit ook de fysische basis voor de muziekleer. Er zit een stukje natuurkunde ook in. Niet alleen wiskunde, maar ook natuurkunde. Beekman heeft dat overgeschreven in zijn dagboek. En pas veel later is het gepubliceerd in een net iets andere vorm. Dus we kunnen de oorspronkelijke versie vergelijken met wat Descartes er later van heeft gemaakt.
En dat is de eerste publicatie van Descartes, voortgekomen uit die samenwerking van hem met Beeckman. Dit is waarschijnlijk wel de beroemdste afbeelding van de vesting Breda door de beroemde Amsterdamse kaartenmaker Blauw. Dateert uit het begin van de 17e eeuw. Dat is dus net de periode na de beëindiging van het 12-jarig bestand. Als Breda weer frontstad wordt, als Breda ook weer belegerd wordt door het Spaanse leger. En de vestingen nog wat extra worden uitgebouwd. En dat is ook wat we hier zien. We zien de vestingen hier om de stad heen. Ook met grote werken hier nog die de meest kwetsbare punten rondom de stad, rondom het kasteel, rondom de poorten nog extra moeten beschermen. Die elementen zal Descartes niet gezien hebben, want die waren nog niet aangelegd toen hij hier was. Maar de rest eigenlijk wel. En hij heeft in ieder geval kunnen zien hoe deze vorm van de stadsverdediging is aangelegd in de jaren kort na 1600. En dat gaat terug op dat belangrijke besluit van Hendrik III, de oom van Willem van Oranje, uit 1530, om de stadsmuur af te breken en om de stad in een grotere omwalling te bouwen. Die stadsmuur liep hier en het is ook goed te zien hoe dat bijna een cirkelvormige stad is geweest met een muur. En hoe het kasteel daar als het ware tegenaan gebouwd is. En dat door de bebouwing die inmiddels al buiten die stadsmuur was ontstaan, allemaal binnen de omwalling te krijgen, heeft Breda deze vorm gekregen en is ervoor gekozen om wallen te maken, dus geen muren meer, maar wallen. En de bedoeling daarvan was dat de kanonskogels smoorden, omdat stadsmuren kwetsbaar geworden waren voor kanonvuur. En deze vooruitgeschoven bastions, werden vroeger ook wel blokhuizen genoemd, die ervoor moesten zorgen dat het vuur zo ver mogelijk naar voren uit de vesting kon worden gebracht. Dus dat de vijand zo ver mogelijk van die vestingwallen kon worden gehouden. En die vormen, met al die hoeken en met die schuine zijden, die hebben te maken met de vuurrichtingen, de schootsvelden en de overlappingen daarvan. En dan hebben we te maken met wiskunde, met landmeten, met hoe je dat nou in het landschap, in het terrein zo goed mogelijk aanlegt. Daar moet je ook nog bij bedenken dat als zo'n stad belegerd werd, er ook nog delen onder water gezet konden worden rondom die stad, om die vijand er nog verder vandaan te houden. Stevin is een van de grote denkers in de Nederlandse geschiedenis die in de tijd van Maurits deze zaken verder heeft ontwikkeld en op een qua Europees gewoon een universitair niveau, zou je haast kunnen zeggen, heeft gebracht. En vestingbouw en wiskunde zijn eigenlijk een twee-eenheid. En dat moet Descartes denk ik wel enorm aangesproken hebben als hij dit zag. Want dit gold ook als een van de mooiere en modernere voorbeelden van vestingbouw. Die ontmoeting tussen Beeckman en Descartes in 1618 hier in Breda is vooral belangrijk geweest voor de carrière van Descartes. Voor hem was het een keerpunt. Van iemand die een beetje aan het dwalen was door Europa en nog niet precies goed wist wat hij wilde, was dit het moment dat hij zich realiseerde, ja, in die wiskunde en natuurwetenschap, daar ligt mijn bestemming. Daar ben ik goed in, dat is nieuw, daar kan ik wat betekenen. Vanaf dat moment is hij dat pad opgegaan dat geleid heeft tot die grote René Descartes, de filosoof van de nieuwe wetenschap in de 17e eeuw. Voor Beeckman is het iets anders. Voor hem is het een tussenstapje geweest in zijn geleidelijke ontwikkeling als natuurfilosoof. Descartes daarentegen, dat is echt een breuk. Ten goede voor Descartes. Als Beeckman er niet was geweest, als je het een beetje chargeert, zou je kunnen zeggen, dan was Descartes nooit bekend en beroemd geworden. Dan was het een anonieme Franse officier geworden in een leger dat op dat moment weinig te doen had.